Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? Dan nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkroom. Kinderkroom, ja dit is de kinderkroom. Zing en spring die koeten om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kinderkroom is voor... Goedemorgen fans in Limburg, hier zien we weer met de kinderkroom. Ja, Paulien, dat zou ik zeggen. Pot voor 3 dubbeltjes nog niet aan toe. Wij hebben ze hier in de studio. Ja, we hebben 2 hele speciale gasten. Wem ziet je? Sam En? Daniek. Hey, en Sam, dit is ons een mail gestuurd. Vertel eens. Nou, ik ga een spreekbeurt houden over de boerderij en ik wou jullie vragen of dat jullie wel komen. Ah, superleuk. Er zijn wel 2000 kinderen in Limburg die een spreekbeurt gaan houden. Ja, dat is toch niks bijzonders? Of wat is er wel gaat bijzonders aan die spreekbeurt? Je bent niet zo brutaal. Het is een superleuke spreekbeurt, want ik ga het over de boerderij houden en dan geef ik jullie een rondleiding. Nou Sam, wie komt dadelijk onder het filmpje even overleggen of ze in de planning past, maar mij lijkt het super cool. Ja, en dan gaan we nu kijken naar het kinderkromnieuws en het gaat vandaag over het Koningshuis. Ja, jongens en meisjes, hier is Jippe weer met het kinderkromnieuws van deze week. Bionemes de wet dat mijn opa, de oude taaie de derde, de hertog van het groothertogdom Jippe Turkije was. Ja, en dat betekent dat ik eigenlijk ook een beetje van adel ben. Zwieg Jippe, du was ons veel te veel. Ik zal dich een stukje zingen van het Jippe Thijs volkslied. Een oude taaie, jippie jippie hey, hey. Een oude taaie, jippie jippie hey. Hoezee, voor hertog oude taaie. Maar ik wil het met u hebben over de koningen en koninginnen van Nederland. Voor 1815, voor het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden werd je opgericht. Toen maakte het deel uit van, ja, de Franse vazalstaat van Napoleon. De eerste koning, dat was Willem I. Hij was de zoon van stadhouder Willem V. En hij was getrouwd met Wilhelmina van Pruisen. En de tweede koning, dat was Willem II. En hij was de zoon van Willem I. En hij was de bevelhebber tijdens de slag van Waterloo. En hij was getrouwd met Anna Paloma van Rusland. En dat was de dochter van Tsaar Paul I. En dan hebben we koning Willem III. Hij was de zoon van Willem II. En hij was getrouwd met Sophie van Württemberg. Van 1890 tot 1898 hadden we een regentes. En die moest oppassen op dochter Wilhelmina. Ja, en Emma die ging het landje in en die ging met haar dochter Wilhelmina overal kijken. Tja, en van 1890 tot 1948 hadden we de eerste koningin der Nederlanden en dat was Wilhelmina. En ze was getrouwd met Hendrik van Mecklenburg-Schwerin. Ze was dominant, maar ze had een fantastische heldenrol in de Tweede Wereldoorlog. En toen kwam in 1948 koningin Juliana. En ze was getrouwd met prins Bernhard van Lippe-Biesterveld. En ze kreeg 4 dochters, Beatrix, Irene, Margriet en Christina. Tja, en helaas pindakaas, Beatrix is nu afgetrooien als koningin, dat is weer een prinses geworden. En Willem-Alexander, die is koning geworden. En Maxima, de koningin. Tja, en als alles goed gaat, dan wordt Amalia in de toekomst weer een koningin. Ja, zo zuus wie dat gaat, dat is erg ingewikkeld, maar ook wel heel erg chic. Tot zover het kinderkromnieuws van deze week. En als alles goed gaat, hebben we de volgende week weer meer nieuws. Nou, dat was wel superleuk. Hey Sam, dat is ook even meegebracht. Vertel eens wat over die school. Wij komen van basisschool Den Dulf en Meijel. We zitten bijna in groep 7a bij juf Danielle en meester Bram. Nou, hartstikke leuk. Hey, en denk je dat ze Sam ook moest helpen bij de spreekbeurt? Ik denk dat ik moet helpen bij het assisteren. Oh ja, Sam? Nee, dit kan ik goed alleen. Mensen, dat ze gans alleen kunnen presenteren? Ja, natuurlijk. Wow. Presentatrice kent ze niet zomaar worden, maar toen je gewoon niet. Ja, en dan gaan we nu eens even kijken naar de koningsspelen en de kinderburgemeester in Heerlen. Ik
Ik ben Charlotte Mertens en ik ben kinderburgemeester van Heerlen. We zijn hier vandaag op Bekkerveld waar de Koningsspelen is. Hier zijn er meer dan 1000 kinderen. En daar gaan we. Draai. En buig. En draai. Liniengebaar en buig. En draai. Buig. En draai. En daar gaan we. En box. Ik ben Max, was koning van de tijd, tot Shadowmaster. En rechts. Toen was ik afgeleid. Nu wil ik graag mijn land weer vrij. Kom dat dus mee met Lena en mij. En weer boksen. Spring als pauw. Sla als kou. Mik als Yuki. En links. Goed zo. Allemaal meedoen. Oh, ik zie de andere groepen die niet meedoen. Jongens, jullie willen ook meedoen, kom op. Ja, jullie daar. Ik zie het wel. Uit alle macht. Concentratie, vaart en kracht. Shadowmaster, we komen eraan. Sterk genoeg om jou te verslaan. En dan komt u weer. En box. En box. En rechts. En de andere kant. Goed zo. Recht Max Koninkrijk. Na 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 na. Goed zo. En ik vind het heel leuk dat jullie hier allemaal aanwezig zijn op de Koningsspelen. Maar ik heb hier ook mijn project als kinderburgemeester. Maar dat heb ik niet alleen gedaan. Ook de studenten van het CIOS hebben hier aan meegeholpen. En daarom wil ik een daverend applaus voor de studenten van het CIOS. En allemaal een hele fijne sportieve dag. We zijn hier bij het springkussen. Hoe heet jij? Sterre. En vind je het leuk? Ja. Wat vind je dan, waarom vind je het dan leuk? Ja, het is heel leuk om te glijden en je hebt lol en plezier. Wedstrijdlijster. Hoe heet je? Ik ben Sjan en ik zit op het CIOS. Waarom ben je hier vandaag? We hebben vandaag spelcoördinator. We hebben vandaag deze sportdag georganiseerd. En vind je het leuk om dit te doen? Ja, heel erg leuk. De kinderen allemaal enthousiasmeren, dat is echt super. En de kinderen doen allemaal super goed mee. Het is echt topdag. Hier achter me zijn ze trefbal aan het spelen en ik sta naast Isis. Isis, wat vind jij nou zo leuk aan dit spel? Je kunt hard rennen en ja, je kunt andere kinderen afgooien en tikken. En gooien is ook heel erg leuk en zo. Zit je zelf ook op een sport? Ja. Op welke sport dan? Hockeyen. En vind je dat ook leuk? Super. En wat is er dan daar zo leuk aan? Ja, rennen, slaan. Zoveel goals maken. Ik sta hier naast twee dames, die zijn net afgegooid. Hoe vinden jullie het? Stom en leuk. Waarom stom en leuk? Gewoon. Wat is dan gewoon daaraan? Ik sta hier bij twee kinderen. Hoe heet jij? Kevin. En hoe heet jij? Dylan. Waarom vinden jullie het belangrijk dat je veel moet sporten? Nou, het is gezond en het is ook heel leuk om te doen. Zit jij zelf ook op sport? Nee, behalve ik ga wel op een sport, ja. Welke sport dan? Misschien karate. En op welke sport zit jij? Ik zit op voetbal. Deze kinderen vinden het belangrijk om te sporten. Ik ook.
Toen waren we bij Trefbal en zoals je ziet, hier zijn ze bezig met hockey. Eens kijken hoe ze doen. We gaan nu naar de spelleiding van het hockey. Hallo. Hoi. Hoe heet jij? Wesley. Wat zijn in het korte spelregels hiervan? 2 handen aan de stick. Een stick niet boven heuphoogte. En de bal niet boven kniehoogte. Nou, dankjewel. Dat was kort en krachtig. Ik ben hier bij Knotshockey. Hoe heet jij? Tom. En voor welke school ben jij? Tarcisius. En vind je dit leuk om te doen? Ja. Waarom vind je dit leuk? Omdat je moet slaan. En vonden jullie het allemaal hier leuk? Ja! Nou, dat ziet er al goed uit. Op naar het volgende spel. De koningsspelen zijn super cool! Ik sta hier naast een sportieve leerling. Zeg, hoe heet jij? Joppie Snijders. En wat vind jij er eigenlijk van dat we een nieuwe koning hebben? Dat vind ik wel leuk, ja. En waarom vind je dat leuk? Ja, gewoon. Ik vind het leuk wat hij organiseert en zo. En vind je het ook niet jammer dat we geen koningin meer hebben? Ja, aan de ene kant vond ik de koningin wel aardig. Maar aan de andere kant, ja, moet ook eens een koning komen. Hier zijn ze in het voetballen. Eens even kijken wat de bedoeling is van dit spel. Ik sta hier bij een plek waar een ongeluk is gebeurd. Wat is er gebeurd? Ja, zo'n man, hier voetballer, die trapte zo met hier vooruit op mijn voet hier heel hard toen de bal hoog was. Oh, dat is niet zo prettig. En heb je nu veel pijn? Ik hoop maar dat het snel beter is en nog een fijne dag verder. Dankjewel dat ik je mocht interviewen. Als kinderburgemeester vind ik sport heel belangrijk. Ik heb mee mogen beslissen over de invulling van deze dag. Ik heb gekozen voor spellen die je normaal niet doet. Zoals een springkussen en knotshockey. Ik sta naast 2 klasgenoten. Dit is Lotta en dit is Pam. Wat vind je ervan? Ja, dadelijk komen nog de 2 leukste dingen. Mij lijkt het leukste de stormbanen en het bouncehockeyen. En wat vinden jullie ervan dat de koningsspelen georganiseerd worden? Nou, ik vind het wel leuk. In ieder geval, ik had niet liever op school willen zitten. Maar waarom vind je het dan leuk? Nou ja, alles beter dan lessen, hè? En Pam, wat vind jij er leuk aan? Ja, eigenlijk wel alles. Ja, alles. De koningsspelen waren superleuk. De kinderen hebben veel kunnen sporten en ik zelf vond het ook een hele leuke dag. Tot ziens! Nou Sam, we hebben onderling overleg gehad en we hebben besloten dat we het gewoon doen. We gaan die spreekbeurt en die rondleiding filmen. Yes! Ja, dus dat zit je binnenkort in de kinderkrom. Maar helaas, ik denk dat ik niet met kan gaan, want ik ben bang voor koeien. En dat gaat ganz anders. We zijn alweer aan het einde van de uitzending gekomen. Wie vond je het bij ons in de studio? Heel leuk en ik vind het ook heel leuk dat we mochten komen. En dicht dan? Ik vond het superleuk. Nou, dan gaan we samen aftellen. Dan gaan we. 1, 2, 3. De kinderkrom is verdicht. Ja, ik ben helaas altijd zo dat koeien mij bieten.